Hier staat op de kop van de haven ons kantoor. En die staat op een plek waar het Werelderfgoedcentrum gaat komen. Dus dat kantoor gaat over 1 à 2 jaar gesloopt worden. En vooruitlopend daarop hebben we gezegd van nou laten we dit dan als alternatief neerleggen. En vervolgens zijn we dus achter die dekschuit aangegaan. Amsterdamse dekschuit heet het officieel. Een mooi toepasselijk woord merkte je collega vanmorgen al op. En nou ja, dat is nu dit geworden. Maar het is net samen geschikt voor briedvogels. Zo binnen er bultjes skulpmoorlijnen om op te brieden. En de pieken maar de schoolie kennen. En daar is wat op voen. Vogelbescherming Nederland is onze adviseur in deze geweest. Die hebben gezegd, nou op een dergelijk schip moet je eigenlijk niet meer dan 1 à 2 broedpaardjes van de scholexers verwachten. Want die hebben een vrij groot territorium. Maar de sterrens daarentegen, daar kun je wel 20 of 25 broedpaardjes op verwachten. Want die gaan rustig lekker dicht bij elkaar zitten. Dus dan moeten we gaan zien wat er gaat gebeuren. Om de kans op succes nog groter te maken, worden er nog eens lokvogels inzetten.